Ja. Dan gaat hij. 1, 2, 3. Theatermakkers binnen in Ljouwerwiek Bilgaard op zoek naar het talent van een circusachtige voorstelling. Met podium in het wetter en boordjes. Ja, we willen heel graag die voorstelling gaan maken met de bewoners van Bilgaard. En nou ja, er wonen 6000 mensen hier. Dus we proberen mensen te leren kennen door op deze manier voor ze te zingen. We gaan workshops geven de komende weken. Het project heet Looking for Mata Hari. Maar dat is vooral om mensen te lokken. Of net? Nou, iedereen kent Mata Hari wel. Dat is natuurlijk het icoon van Leeuwarden. En we zoeken eigenlijk gewoon een nieuw icoon. Omdat we geloven dat er in Leeuwarden heel veel mensen zijn met heel veel talent. En we willen dat heel graag een nieuw icoon, dus een nieuwe Mata Hari ontdekken. Dat is eigenlijk het idee. Wil jij meedoen? Jawel, Ja, waarom lijkt het jou leuk? omdat ik op het circus zat. Wat voor circus? Seranti, En wat wil je graag doen? achterover salto. Theatermakkers organiseren de komende weekend workshops zang, doens, rap en tekstschreeuwen.